Maar ik ben een keer bij mijn zuster geweest. Oh, vertel. En die is ook op televisie geweest. Bij een programma. Oh, dus die is niet naar binnen gevlucht toen. Nee, die zat in de rolstoel, denk ik. In zuster ben ik er geweest. En ik heb bij Antoinette, dat schreef Beuk. Oh ja, Van Kersten. op dat heukske. Ja, dat bij die bek. Ja. Ja, dat is een zuster van mij. Nee. Is me nou... Ja, nee, volgens de man wel. Dus moet, als toen zegt, nee, dan weet ik het niet meer. Is vroeg opgestopt. Oh, maar... Dat is toch al een heel jaar geleden. Ja, ik denk dat een een jurk jaar- of 3-4? Ja, zeg ik, ja. Een jurk of... wie is het ermee? Ja, op zich goed. Ze wonen wel niet meer daar. Want het MS, dus op een gegeven moment is in zo'n brak niet meer te doen. Dus die zitten nu in Zustraag in een verzorgingsverband. Oh, Maar en ze had je door zo'n leuke... ja, ze houden het al zeker leuk. Maar ja, op een gegeven moment gaat het niet meer. Tenminste, voor hun ging het niet meer. Nee. Ja, ze hebben een jaar. Maar goed, dat een paar jaar geleden, dat was wel grappig, ja. Dus het belde me op, dan moesten ze op de televisie kijken. Ik ben op de televisie. Zeg, de lucht je over hier een gek voor de kaarspannen zetten. Ja. Dat is toch niet hier, de kluitje. Ik wil niet zeggen op de televisie komen, maar dat is wel een ander. Maar we zien wel aardige gekken. We doen niet eens quote. Helemaal niks met ik. Echt niks. Ook met het programma niet. Ik vind dat best wel leuk. Voor wie jij met Lu... Best wel leuk. Ja, best wel leuk. Je begint zo Lu benaderd. Helemaal niks mis met. Dus ik hoop, ik ga dat nog jaren blijven doen. Oh, kijk. Dat klinkt hoopgevend. Ja, voor mij mogelijk. Bemoedigend. Ja. Ik bedoel, treuren is genoeg op televisie. Laten we gewoon een keer leuke dingen laten zien. Nou ja, maar wij hebben natuurlijk ook wel verdrietige verhalen, hebben we Duk in het programma. Maar zo is het leven, toch? Ja, lag in een traan. Ja, vreugde en verdriet liggen soms heel dicht bij elkaar. En dat ligt gewoon in elkaar. Dat moest me leggen zoet. Het ligt in elkaar. Ik zie weer dat yin-yang dingetje. Ah, Dus dan heb je hem wel te pakken. Ja. Dan werd ze al worden ingegaan. Ja. Ja, maar zo zit het wel. En al het goede zit minder goed, maar andersom ook. En verdriet en liefde en geluk ligt ook heel dicht bijeen. Wie vaak hebben jullie niet gezegd, een geweldige crematie gehad? Ja. Het is verdriet. Maar ze hebben ook plezier gehad, omdat ze overal heb ik het op Lu hebben gezien. Dus zo gaat het met heel veel dingen. Kent ik tegen ook nog wel eens die dan, als we het dan toch over uitvaarten hebben, die lichtjes gênante momenten dat mensen dachten van, zal ik me nou een pilsje durven te bestellen? Ja. En wanneer durf ik de eerste grap te maken? Ja. En dan op een gegeven moment dan is het ijs gebroken. En dan gaan ze los. En dan gaan ze los. Ik kom niet zo vaak op dat soort gelegenheden, maar ik denk dat ik wel een van de eerste ben die een grap gemaakt, ja. En waarom komt ze dan in zo druk? Ja, ik heb gelukkig niet de situatie dat ik nog voor uitvaarten moet gaan. Of moet gaan dat ik voor mensen om elkaar heb die al er niet meer zijn. Uiteraard komt dat, maar steeds meer als je erover wordt. Maar Ja. over het algemeen valt dat nog met. Nu heb ik het ook eerlijk gezegd niet zoveel met. Toen is het gaat angst erin heen. Het lichaam is dan weg en de ziel die zweeft wel ergens rond. En dat vind ik ook prima. Ik ben ook niet het type wat nog een begraafplaats zou je gewoon of zo. Nee. Ondanks dat ik het wel leuk vind. Als ik een keer op een kerkhof was, en echt die oude kerkhoven, wie ze in Italië en Rome en Napels hebt. Ja, dat vind je natuurlijk wel eens cool van een stukje historie. Ja. Maar ik zal eigenlijk zaterdag niet achter de pauze aanlopen. Ik ga echt niet naar Rome en even met hem naar het kerkhof te gaan. Dat hoeft voor mij niet. Dus. Maar ik ben nog niet zo'n type voor. Nee. Hey, en Harry, die eigen uitvaart, wie zou je dat de route moeten zien? Of heeft ze zoiets van, dan ben ik toch weg, lot dat dan anderen over? Mijn insteek is, als ik er niet meer ben, Ja. mijn lichaam is er niet meer, mijn ziel die zweeft wel ergens rond, dan is het aan mijn nabestaanden wie ze mij de laatste eer willen bewijzen. En als het achter de tuin is met een pot beer, en ze mij begraven mij bij de hund die er liggen, is vind je het ook goed wie ze verspreken. Mhm. Dus dat laat ik gewoon aan mijn nabestaanden over. Voor mij is dat niet meer belangrijk op dat moment. Ik weet dat ik mijn punt bereik wat ik wil. En dan is het goed. Dat punt is al bereikt. Nee, het punt waar ik her wil. Als ik overga
Nou. Naar het hier, naar het... Ja, de geesteswereld, zal ik het maar zo even zo drukken. Dan is dat toch prima. Dan heb ik mijn taak in dit leven hier volbracht en dan gaan we daar weer. Als we maar niet... Geloof ze in reïncarnatie? Ja, dat geloof ik niet in, dat weet ik. Oké. Dat is een stapje weer. Maar missionaris best al geweest? Ja, Zei ze daarvoor. net. Ja, ik heb alleen nog nooit bij jou ingewerkt, dat weet ik zeker. Nou, dat kunnen we misschien in dit leven nog wel regelen. Ja, Loes, ik heb de tijd, dus als er nog een leuk baantje erbij hebt, dan schouw even wat het weer met. Oké. Want de werk is niet meer? Nou, ik werk in de zorg als zelfstandige. En ik werk nu nog, ik heb zo'n 25 uur per week. Ik boet dat langzaam af. Oké. Ik heb een aantal oude cliënten die al 25 jaar komen, die in de 90 staan. Ja, die gaan ik niet in de steek laten vanwege het feit dat ik 67 ben geworden. Dan blijf ik gewoon komen. Wat bijzonder. Wat duidt ze dan? In de zorg? Nou, eigenlijk alles behalve de persoonlijke verzorging. Dus ik doe bij mensen het huishouden gewoon simpelweg poetsen als het nodig is. Ik ga met mensen naar het ziekenhuis, moet ik gewoon boodschappen voor ze doen. Ik doe klusjes in het huis als het nodig is. Gewoon voor de mensen behoefte aan En hebben. dat komt dan uit het PGB of zo? Gedeeltelijk goed PGB, particulier, mond op mond. Dat, Wat, dan krijg je een kusje of zo? nou, dat is een andere mond op mond reclame bedoelde. Oh, zo. Ik weet niet of ik het woord reclame moet zeggen op de televisie. De mogen ze het woord reclame zeggen, dan mogen ze alleen geen reclame maken. Althans bij Oh, ons. zo. Dan Nou, moeten we in dit gewoon knippen. Ja, maar ik heb toen net een reclame gemaakt over een Havenezer. En over wie ik tegen het leven aan kijk, dat is ook een vorm van reclame. Ja. Maar dat is een Andere soort reclame. Nou, dat is een vorm van sluikreclame die gedogen bij me al te geven. Oh, zo. Want ik verpak dat in mooie verhalen. Ja, dankjewel. Ja, dat vind ik ook leuk. Dit is Nee, maar dat doe echt een verteller, best ik. Een geboren, toch? Een geboren verteller. Kijk, dat werk wat ik zeg wat ik nu doe. Ik werd binnenkort 67. Maar ik heb niet het idee dat ik gepensioneerd ben direct. Ik blijf gewoon doorgaan. Zolang ik dat nog ken en ik vind dat nog leuk, blijf ik dat doen. Zolang ze het talent nog steeds heerst om iets te geven aan jullie, want dat duist hè, als Ja. zorgverlener is ook geven hè. Ja, zeker. Nou ja, dat talent dat zou wel niet weggaan, maar op een gegeven moment lichamelijk misschien nog wat minder. Ik bedoel, als ik zelf iemand achter een rolstoel moet voortduwen en ik zit zelf met een rollator te lopen, dat combinatie die werkt niet meer. Nee. Maar dat zal nog wel even duren. Maar goed, daardoor blijf ik dat werk ook doen. Ik vind het gewoon leuk. Ja. Ik heb een cliënt die is 93, die gaat nog elke dag een terrasje pikken. Nou, dat is toch hartstikke leuk voor zijn vrouw een beetje te begeleiden. Ja. Ja, en dan neemt ze de was voor ze met een hoes en dan duist je de was en dan weet ik wat, dan gaat ze een open pier in de straat zetten. Nou, dan kunnen Lucas wel op zichzelf blijven wonen. En als het moet dat Toby, dan gaat ze ook met een jong. Maar dat vindt die Lucas ook wel eens leuk. Oh, dan gaat Toby gewoon mij naar de... Gaat ons met, hè? Trampelt er door zo'n half uur rondje. Snuffelt er ze overal aan. En dan hebben jullie de aandacht van een hond. Ja, jong. Hé, lieverd. Wat denkt ze wanneer gaan we weer wandelen? Dit kopje. Ja. Toen ze jammer te vertellen met baasje, hè? Dit is eigenlijk een beetje ook een zorghundje. Geen zorgenkindje, maar een zorghundje. Ja, ja. Dat is wel een leukert. Hé, jong. Kijk, oh, nou het het in de peiling. Nou goed, dan gaat de charmes erin. Moet ze een snoepje hebben? Kijk, ze zullen weer de tong uit. Moet ze een snoepje hebben? Lekker zich langs de mond. En dan krijgen ze een snoepje. Hé, jong. Wat heeft er nou gehad? Wat heeft ze in de tas? Ik heb een groot hart, dus wat krijg ik er? Een hartje. Geweldig. Hé jong, toen kreeg Toby zijn hartjes bijna, dan hier dan nog ene. Anders denken ze ook de naam kloot. Hé jong. Ik ben de tiet Dat dacht ik al. Ja. Als je nog even een half minuutje kunt volgen. Gaat ons dat lukken om nog een half minuutje vol te kletsen? De klets, dat klinkt een stuk beter. Ja. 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 Maar ik vind het hartstikke leuk dat je hier in de buurt als ik er ben. Of kom gewoon eens vaker hier op over? Ja, we hebben ooit op bij de begraafplaats hebben we ook eens een keer gehad opgenomen. Die worden door die monumenten, of die grafmonumenten worden ze schoon aan het maken. Van de soldaatjes. Het duurt gaat langer dan een half minuut. Oh. We hadden dus een pubwoord, Ja, 3/4 jaar geleden. ja. Dat wordt er 4, 5 maanden. En ik houd ervan voor een beest de vrijheid te geven om vrij te laten lopen. Ja. Hè?
Ja, als je een kleintje hebt, dan kan ze dan het begin nog niet doen, hè. Dat gaat Puk. De gneep ging naar dat kerkhof, naar dat Engels kerkhof, toen leed ik hem los. En dan gingen rondjes. Ja, dat is Puk, hè. Rondjes rennen. Tussen die graven door. Als een gek, dat zou ze moeten zien, pracht voor te zien. De dag beneden, die hier nu al 80 jaar liggen, die hebben dat nog nooit metgemaakt. Dat is toch geweldig voor jullie die hier liggen. Als je nog een rondje weer vet, dat de mensen lollen. En van die geesten, waar we het net over hadden. Ja, precies. En hij knurde er rond wie een gek. Hij vond dat hartstikke geweldig. Door. Op een begraafplaats. Dag meid, ik heb ze met Puk even kijken. Oh, geweldig. Ja, Puk wel, ja, dat moest zo lang de kinderlijn niet moeten als het hel regent. Dan gaat het schuitje weg, spul er weg.